De afgelopen afleveringen speelden zich allemaal een beetje af in dit specifieke gedeelte van de tuin. Wel, vandaag is dat niet anders, want ik ga aan de slag met deze grote kanjer achter mij. Een tuinscherm met plantenbakken om een omgeving groener te maken. Daar komt het een beetje op neer. Ik ga vandaag aan de slag met kruiden en laat je zien dat ook die planten een hele mooie invulling kunnen geven. Dit is hem dus, hè. Het tuinscherm waarover ik het heb. Ik vind het een hele mooie feature in de tuin. Ik ga hem vandaag beplanten met kruiden, of toch deels beplanten, want ik wil er ook nog een aantal eenjarige bloemen bij hebben en zo. En daarvoor is het nog net iets te vroeg, dus daar moet ik nog een tweetal weken voor wachten. Je kan dit tuinscherm trouwens ook gewoon in op een klein koertje gaan neerzetten, een klein terras, een klein balkonnetje in principe. En dan kan je elke omgeving mooi groen maken. Voor we kunnen planten, moet ik natuurlijk zorgen dat er potgrond in kan. Hier zomaar potgrond in gaan doen, dat lukt niet. Dan gaat alles wegspoelen, uitspoelen en dan is het hier binnen de kortste keren één boeltje. Dus ik wil dat voorkomen. En er zitten van die handige opvangzakjes bijgeleverd, waar trouwens ook al gaten in zitten, dus dat is makkelijk. Want dat moet ook wel zo zijn. Als je water geeft, moet het overtollige water er weer uit kunnen meteen. Dus dit zorgt ervoor dat alles goed opgevangen wordt en dat, dat de planten straks zich heel gelukkig voelen. Zo, de zakjes zitten erin. Bijna van start, maar ik wil het toch nog even hebben over de standplaats van zo'n tuinscherm of zo'n bak. Je merkt het al, de zon schijnt nu op dit moment. Dan is het echt wel de warmste kant van de hele tuin. Ook in de zomer is het hier echt bakken. Maar dat is ook van toepassing natuurlijk voor de kruiden die hier komen te staan. Want het heeft geen zin om bijvoorbeeld een kruid als peterselie, dat houdt van halfschaduw of schaduwrijke plekken, om dat hier te gaan neerzetten. Dat heeft helemaal geen zin, die plant zal hier niet groeien. Dus wees een beetje selectief en kies voor de juiste planten op de juiste plek. En als je dan toch die combinatie gaat maken, zorg ervoor dat je groepjes maakt. Ik probeer altijd de zogenaamde warme kruiden, de kruiden die het graag warm hebben en niet zoveel water verlangen, samen te zetten. Probeer daar geen mengeling in te maken, want het ene kruid heeft meer water nodig dan het andere en dan ga je ze samen in de problemen brengen. Dus kruiden die niet veel water nodig hebben, samenzetten. En kruiden die wel graag veel water hebben, ook samenzetten. En dan krijg je een heel mooi evenwicht. Dit stukje in deze bak heb ik gekozen voor citroenverbena. Die wordt iets hoger en dat kan hier ook. Dus een perfecte invulling. Heeft het graag warm op een zonnig plekje. Ideaal. In dit stuk heb ik gekozen om een aantal soorten munt te combineren met elkaar in één bakje. Normaal is munt enorm invasief en munt is ook invasief. Het gaat echt woekeren. Maar omdat het maar om één bakje gaat, om één stukje, kan de munt niet echt overal gaan tussen groeien. Dus ze gaan vooral elkaar een beetje aanvullen. Het zal een vol bakje worden met munt, maar dat is geen probleem. Die trekken hun plan wel. Maar een klein manneke, zeg. En in het hoogste vak, waarvoor ik dus mijn ladder nodig heb, heb ik gekozen voor een aantal warme kruiden, zoals ik ze noem. Een laagblijvende kruipende rozemarijn, altijd mooi. En een oregano en een tijm. Een citroentijm, ja. Dus die gaat ook zo wat afhangen, wat kruipen. En dat is ideaal voor die plek ook. En nog flink wat water geven ook, want dat heeft elke plant nodig natuurlijk. Ik ben nu al super tevreden met het resultaat. En ik heb nog niet eens de helft van de bak beplant. Er moet nog veel meer bij komen, maar blijf zeker volgen, want binnenkort geef ik een update. Als hij goed aan het groeien is, dan laat ik hem nog eens zien. Wil je trouwens meer informatie over deze koolstrop tuinschermen, deze koolstrop baromas, dan kan je terecht op koolstrop.com of check eens angelodornie.be. Ik heb er iets over geschreven op de blog. Zeker eens nalezen. En wil je meer afleveringen bekijken, dan kan je zoals steeds terecht op tv.angelodornie.be. Bedankt voor het kijken en tot de volgende. Bye bye.